Goeie. Het wordt heeg tijd dat de Frieske Nationale Partij een grote algemene geerkomst krijgt in haar stamkroeg De Hoe in Wurm. Dan moet er een gigantische zwerigheid besprutsen worden. En die kunnen we geervers in treien worden. Waar ben wij? Tje. De politiek dreigt, doordat er zoveel partijtjes en meningjes binnen, te versoepen in de aloude strijd roegwij tussen natuur en economie. Wij nemen dat altijd nog lofts en ruchts. En ik weet wel, krijg de FNP, die kan me inmoed zitten, we zijn net ruchts en we zijn net lofts. En dat handelt is ik poer best nevers. Maar jongens, je komt er nou tussenin te zitten. Je wordt vermeld. En dan ga je neer met de sissen. Enkel wat te roppen. Maar daar had ik het nimmer nee. Dat interview in de Leeuwarden Kranten over de stikstof met FNP-deputaire Dirk Fokkinga schudde dat perfect aan. Fokkinga maakt over een glipperpaadje tussen de op elkaar skellende partijen terug. En ze geeft met elk onderwerp. De FNP is een partij voor de natuur, voor de landschap, maar ik voor boeren, voor dwarpen, maar ik voor staatslief, voor, nou ja, laat ik het reclamefolderke net hondal uitdraaien. Maar dat de FNP vermeld wordt in de oorlog tussen platteland en stad, tussen natuur en economie, dat zou mij aan het hart gaan. En gewoon, wij hebben wel een oplossing voor elke nier, maar nu weet ik het ook net. Boppen dat, maar de FNP dat zelfs bepalen. En kijk, dan is bij een breed denkende en nou ik vaak bestuurlijke partij die compromissen sluiten met als de FNP net eenvoudig. Lieke Goert had een luchtpuntje van die FNP. Friso Douwstra, een deputaire van het CDA, mij en de FNP zegenen vanname, zei in een van de weken dat het geld wat oorbloedt van de gaswinning van de Lietse gasvelden in Friesland naar Friesland weer om had. Nou, dat hier de taalpartij FNP als eerste echte politieke standpunt in de tijd, toen we nog dachten dat er grote velden onder Friesland niet alleen. Als ik het Friese CDA onder het juk van een nationale regering wijkroepen wil, dan komt er in een heel soort volk op het middenveld te staan. En let nou de FNP de beste onvallende middenvelder wezen?